Hallo, ik ben Bibi, de goede bacterie. En ik zorg voor allerlei leuke dingen voor jullie. Hé, manneken, zal het gaan of wat? Dit is mijn broer, Bibi Bad Bacterie. Dit is de bacterie die natuurlijk minder goede zaken doet voor jou. Nu, wij werken samen voor jullie speciaal voor een gist. Bijvoorbeeld zitten wij en dan gaan wij brood helpen rijzen. Of in de klas misschien nog wafeltjes bakken. Ja, goed. En wij hebben natuurlijk een beetje rare streken. We zien er ook niet te lekker uit. Maar dat kan ik wat. We zitten toch in je lijf. Doei!